Ik kwam hier van de morgen dus aanrijden. Ik zet de fiets daar in de daan. En ik ren het laan in en er komen een paar vogeltjes op, het wild. Maar dan komt ik een wei, hier tussen omkreeg, er komt een wei die mooi stiekem voort. Zo wat zien er weer in, voort, wat leeg wordt laan voor je. Ik denk, nou, dan mag ik wel even lopen op de waan. Dus ik door samen lopen. Ik door samen lopen waarom. En daar leidt er. Toen hebben wij zei, nou ja, het is weekend, de gemeente is natuurlijk, dan bel je de politie, hebben de politie bellen, hier in het waar bellen. En de politie Friesland die op en daar het verhaal die en nou, gefeliciteerd. Je bent waarschijnlijk de eerste, ja, ik denk het ik wel. Nou, zo begint het balletje te rollen. En al gauw komt het hele circus op gang. De telefoon stiert reedgleun. Nou, ik had vorige week zondag, toen had ik hem al, ja, daar was hij al bezig zeg maar, met zijn voorbereidingen. Dus wordt intussen de vlaggen uithangen. Het moet rap gebeuren, want om 12 uur worden de Oosterman en de vrouw op het provinciehuis verwachten voor het lotterieën. Dus vlug orenkleren aan en het eikenkleermeidje van transport naar Ljouwerta. Dit is meneer Oosterman. Ja, ik ben meneer Oosterman. Ja, gefeliciteerd joh. Ja, dankjewel. Geweldig, Ja, dankjewel. geweldig. Wat een mooi. Ja. En ik begreep dat in Kolm nou ook al het tweede eitje gevonden is. Dus Oh ja? Die heeft knap te dampen in natuurlijk. De volslijne Frieske parse is op sneunte met uitdrukt voor het moment suprême. Zo. Nou, hij zingt als een baksteen. Verder is hij niet vers. Hij is kakelvers. Hey. Hartelijk proficiat. Het is mooi en Oosterman, ja, de man die staat helemaal verrukt erbij. Het is natuurlijk prachtig dat jou dit oer komt. En net alleen het eerste eiken van Friesland, maar ook het eerste eiken hier in het Leerpaai in Nederland. En dat is in de oorroende 10, 12 jaar net voorkwam. Nou blijft het al een keer achter. Vind je dat net heel schande? Dat je hem net zelfs ergens del zetten kan? Nee, maar hij krijgt een goed plakje weer. Dus nee, dat is mooi zo. Ja. En hoe dadelijk werd het 14? Misschien nog even een loopgedoe. Voor best kennen.